Ik ben Leen Muller, ik woon in Zaamslag. Ik heb een jaar of 40 in Zuid-Vlaanderen in het bankwezen gewerkt. Sinds een jaar of 10, 11 ben ik met prepensioen gegaan. En op dat moment krijg je tijd voor allerlei leuke dingen, hobby's. En een van de hobby's is het filmen. Je hebt verschillende films gemaakt en nu is er een nieuwe film uit, Vluchtelingen in Veilige Haven. Ik ben Soumaya, ik kom uit Syrië. Ik ben 37 jaar, ik heb 4 kinderen. Dit is mijn klas, mijn docent. Docent Ivo, heel perfect docent. Altijd, hij helpt me. Het verhaal van Kerk en Vluchteling begint in 2004. In de samenleving was er veel te doen rondom de vluchtelingen. Veel mensen verkeerden in een werkelijk uitzichtloze situatie. Van veel organisaties kwam in die tijd de roep om een pardonregeling. Dat was zeker één van de redenen voor de oprichting van Kerk en Vluchteling. Ja, in overleg hebben we denk ik een stuk of 15, 16 activiteiten gefilmd. Variërend van kennismakingsavonden, kerstvieringen, taallessen, koken door Congolese vrouwen in Oostburg, fototentoonstellingen. Ik heb de mini-Europa-run gefilmd voor de Reden in Terneuzen. Ik heb er op de school gefilmd. Ik heb bij de PIBBEL, dus Bureau Integratie, gefilmd. Dus eigenlijk te veel om op te noemen. En ik heb dat dus... ik heb er een film van 25 minuten van gemaakt. En je kan ook zeggen de 8e van de 3e maart. Dan kleine auto komen. 10 dagen. Nacht en dag. Nacht en dag. 10 dagen. Zonder eten, zonder drinken. Bijna 10 man. Bijna 10 maanden? Ja. Dus nog maar 10 maanden Nederlandse les. We krijgen daar iets voor terug van de mensen. En we begrijpen veel beter de problematiek van de vluchtelingen. Zwaaien! Ja, ik wil iedere Nederlander bedanken die ik echt mee heb geholpen en ook hier op school moesten. We zijn bedankbaar voor hen. Echt bedankbaar. En ja, ook die gemeente en die VVN, vluchtelingwerk en zo. En ja, dat is het. Ja, voor ik de film maakte, dan lees je artikelen over vluchtelingen. Je ziet aantallen, je ziet op het nieuws beelden. En plotseling zit je tussen de mensen en krijgen de mensen die krijgen een naam, die krijgen een gezicht. Je hoort hun verhalen en dat is allemaal heel indrukwekkend. Je hoort hun wensen, je hoort hun zorgen om familieleden daar. En dat heeft heel veel indruk op mij gemaakt. En ook bij verschillende activiteiten zie je de mensen weer terug. Je ziet iemand bij een kennismakingsavond, maar die zie je later weer bij een andere activiteit. En zo groeit er een band. En dat is echt, dat is mooi, dat is leuk. Is ook je beeld van vluchtelingen veranderd? Ja, dus wat ik net zei, het is heel dichtbij gekomen. Je kan een oordeel hebben over vluchtelingen en zeggen van ja, het is het probleem daar. Maar op het moment dat je hoort dat iemand vlucht
en daar alles achterlaat en familie. En ja, dan krijg je duidelijk een heel ander beeld. En ja, het zijn mensen zoals jij en ik. Dat is het. Dus je hebt ook vluchtelingen zelf gesproken. En welk verhaal is je het meest bijgebleven? Ik heb 2 interviews van vluchtelingen in de film. Dat is een jonge vrouw uit Syrië. En dat is een man van een jaar of 30 uit Eritrea. En het verhaal van die man is indrukwekkender omdat hij met een boot gevlucht is, zeg maar. En daar te veel gezien heeft. En daar vertelt hij ook van in de film. En bijvoorbeeld bij Jota, als mensen bij elkaar komen, hoe is de sfeer dan? Ja, heel goed. Die is echt heel goed. En daar lopen ook regelmatig dus mensen uit Oostburg of uit de omgeving, die gaan daar een keer eten. En ja, echt een hele leuke sfeer, absoluut. Ja. Die film heeft hij gemaakt in opdracht van onze stichting. En de bedoeling van die film die was om, denk ik, wat te vertellen over de activiteiten van de Stichting Kerk en Vluchteling, die overal in Zeeuws-Vlaanderen zich afspelen. Maar ook om een beeld te schetsen van de vluchtelingen in onze regio, om te laten zien hoe die mensen op dit moment hard moeten werken om hier een toekomst op te bouwen. Kunt u iets meer vertellen over Kerk en Vluchteling? Kerk en Vluchteling is een organisatie die in 2004 is opgericht. Verschillende kerken in heel Zeeuws-Vlaanderen doen er aan mee, met name om gehoor te geven aan de Bijbelse opdracht om goed te zorgen voor de vreemdelingen en de vluchtelingen in ons midden. Als er nou kerken zijn of andere organisaties in West-Zeeuws-Vlaanderen die de film ook willen zien, hoe kunnen ze dat dan regelen? Ze kunnen het beste mee een mailtje sturen, niekvanwaterschoot@eparochie.nl, en dan maken we gewoon een afspraak met die mensen om te zien wanneer wij die film kunnen gaan vertonen. Waar zij ook willen. Dat kan rond kerkdiensten zijn, maar het kan ook natuurlijk voor mensen zijn die ook buiten de kerk interesse hebben om eens na te denken over de problematiek en de situatie van vluchtelingen in onze regio. Geen probleem, we komen er gewoon mee naartoe en laten de film zien en daarna kunnen we nog het een en ander erover vertellen.